Hoi en welkom bij weer een nieuwe planner setup. Deze bullet journal ligt inmiddels alweer een tijdje hier in de kast te wachten totdat deze eindelijk in gebruik genomen gaat worden. En die gaan we in deze video even helemaal klaarmaken voor het tweede deel van dit jaar. Ik heb vooraf al diverse stickers gewoon bijgezocht dat in het paarse kleurthema passen. En daarnaast heb ik ook zelf op deze stickervellen bloemstickers uitlopen printen en laten snijden. En ook heb ik met deze beetje gold metallic plakfolie ook nog diverse letters en cijfers uitlopen snijden. Om als op die manier als stickers toe te passen, heel simpel gezegd. Ik hou wel van met het goud en het paars dat hier al op de kaft zit. Dus ik dacht, waarom brengen we dat niet terug in de bullet journal zelf? De basic qua kleuren hou ik hetzelfde eigenlijk als de vorige keer. Dus ik heb weer twee verschillende kleuren in een jelly roll, gel pen van paars. En dan heb ik nog die tweezelfde kleuren van de Ecoline brush markers. En ja, ik hou toch wel van als altijd de journals enigszins hetzelfde zijn. Ik merk dat ik de laatste tijd echt veel meer bezig ben met echt specifieke tekens gebruiken. Dus ik vond het een beetje toepasselijk om deze keer daadwerkelijk ook echt een key toe te voegen aan mijn bullet journal. Deze lettertjes waren misschien iets te dun. Maar ik vind dit gewoon een heel erg mooi lettertype. Dus die heb ik elke keer toegepast. I just love it. Deze afbeeldingen van de bloemen die komen gewoon van Pinterest af en ik heb deze aflopen drukken op expres doorzichtig stickervellen, zodat deze mooi overkomen op de pagina. Ik moet toegeven dat het plakken van deze cijferstickers niet helemaal ging zoals gepland. Het had meer te maken met het feit dat sowieso de plakfolie echt extreem dun is, echt extreem, waardoor hij sowieso snel scheurt. Dus ja. Ik neem daarom steeds goed mijn tijd ervoor om dit rustig op te plakken. En ondanks dat ik het rustig deed, ging het hier bij de 3 toch eventjes mis. Hij was niet helemaal recht geplaatst zoals ik het wou. Hij zat net iets te ver naar de linkerkant. En terwijl ik hem natuurlijk even wou herpositioneren, scheurde deze door midden. Maar gelukkig, ik heb deze zo teruggeplakt dat je het haast niet meer ziet. En omdat het natuurlijk de tweede journal is van dit jaar, leek het wel leuk om niet alleen 2023 neer te zetten, maar ook part 2. Net als normaal gesproken met films of series of wat dan ook is. Waarom nu ook gewoon mijn bullet journal? En ik moet zeggen, echt een pincetje erbij helpt enorm. Tijd om verder te gaan met de indexpagina. Per usual houden deze gewoon lekker simpel. Want dit is vooral voor functionaliteit en verder eigenlijk niks. Aan de linkerkant is 3 cm en aan de rechterkant is 8 cm vrijgehouden. Ook hier doe ik weer dezelfde stickers toepassen en ik plaats deze gewoon over de zwarte lijntjes heen. Dat is dus het voordeel met deze doorzichtige stickervellen. Je ziet de lijnen er nog steeds super doorheen. Zonder dat het wegvalt. Dus dan past die perfect. Deze volgende pagina is een kleine future log. En ik heb deze keer besloten het heel simpel te houden voor mezelf. Ik doe deze rondje stickers erachter. Zodat hier een extra pop of color achter deze sticker zit. Het ging bij de eerste wel het mis. Want ik had per ongeluk op de verkeerde volgorde van de maand gedaan. Maar dat maakt niet uit. Hij was er enigszins nog gemakkelijk af te halen. Het rondje sticker was te vervangen. En het zag er weer oké uit. Ik heb ervoor gekozen om deze keer echt alleen de 6 maanden die in deze journal zitten hier in de future log in te doen. Zodat ik alles gewoon over kan nemen van mijn huidige journal naar deze. En elke keer als ik een nieuwe setup ga maken, deze er gemakkelijk bij kan pakken vanuit de future log van wat ik echt niet moet vergeten. Betreffende verjaardagen of releases, dingen die ik gepreord heb wanneer die geleverd worden. Eventuele feestdagen, you name it. Gewoon alles op 1 pagina te vinden. Daarom hou ik deze simpel door alleen de stickers te gebruiken. Ik heb ook handige stickers van 1 tot 31 gemaakt, zodat ook dat niet met de hand helemaal geschreven hoeft te worden. En dat scheelt gewoon super veel tijd. En omdat ik ook niet te veel pagina's hier aan wou spenderen, heb ik alles gewoon kort op elkaar op 2 pagina's zonder extra versieringen deze keer gedaan. We komen bij de volgende setup op en dat is voor een videoplanner. Dus het maken van deze YouTube video's, dat ik dat een beetje uit kan plannen. Ik
weet welke data ik iets online wil zetten. Want ik wil het nog steeds gewoon proberen, voor zover het mogelijk is, gezien de omstandigheden, elke week op maandag en op vrijdag een nieuwe video online te zetten. Dus ik doe daar ook gewoon weer voor aankomende 6 maanden hier een setupje voor maken. Deze kleine boxjes die je me eigenlijk hier ziet tekenen eerst, dat is voor mijzelf om af te vinken hoe ver ik ben met dingen. Omdat bij mij vaak zo is dat ik bijvoorbeeld op een avond doe filmen, de volgende dag doe editen. En als het dan ook niet meer lukt qua tijd, nog eventueel pas de volgende dag doe uploaden. Dus door deze boxjes te maken, kan ik deze gewoon steeds inkleuren met hoe ver ik ben met specifieke video's. Om het allemaal weer een beetje te laten matchen, pakken we allereerst hier deze rondjes stickers. En dit is als basis voor daar dadelijk overheen de losse letters. Ik had geen zin om echt gewoon helemaal de maanden uit te schrijven. En ik wou het iets chiquer doen, dus ik heb eigenlijk met hetzelfde plakfolie deze letters zo uitgesneden. Dus elke keer de eerste letter van de maand. En die plak ik hier zo over het rondje heen om op die manier aan te geven welke maand wat is. Lekker simpel, maar ik vind gewoon dat het goud echt super mooi overkomt. Natuurlijk moeten hier nog wel wat decoraties toegevoegd worden. En aangezien deze stickers die ik had gemaakt allemaal hoekstickers waren en niet mooi uitkwamen hier, doe ik deze een beetje bijknippen om ervoor te zorgen dat deze toch goed op de pagina passen bij hoe de rest eruit komt. En daarmee is ook deze pagina alweer klaar. De volgende was iets moeilijker, maar meer in de zin van welk eindcijfer van boeken ga ik mezelf geven. Ik heb uiteindelijk gekozen voor 150 boeken in 12 maanden. Het is super ambitieus. Super ambitieus, dat weet ik. Maar misschien gaat het toch lukken. Ondanks dat we nou daar natuurlijk vooral de wintermaanden hebben. En ik meen om een of andere reden aan het einde van het jaar altijd wel minder lees dan in het begin. Maar we zullen zien. We zullen zien hoe het gaat. Laten we ambitieus zijn. En natuurlijk, inmiddels zijn er al flink wat cijfers die al wel ingevuld kunnen worden. Die inmiddels door de maanden heen al wel gelezen zijn. Dus we hebben al wel wat te in kunnen vullen. De opvulling heb ik hier deze hele grote roze stickers gemaakt voor in het midden van de pagina van gewoon de losse cijfers neer te zetten. Zodat ik niet elke keer opnieuw een titel hoef te doen. En nogmaals, omdat dit dat doorzichtige stickerpapier is, kan dit gemakkelijk. Want de cijfers zijn nog steeds gewoon goed zichtbaar door de sticker heen. En soms is simpel ook oké. En ook hier kun je gemakkelijk overheen schrijven. Ook altijd een top. De laatste basispagina die ik ga maken is natuurlijk mijn monthly review pagina's. Want let's be real, dat zijn toch wel een van de pagina's die ik nog steeds het leukste vind om bij te houden. En het leukste vind ook om terug te kijken. Het is gewoon leuk om te zien wat ik allemaal heb gelezen, heb gekeken in een maand. En ook natuurlijk wat mijn overall feeling was die maand. Je weet het, I love a Dutch door. Ik hou ervan als er wat terugvalt. Dus ik heb de pagina's 3 centimeter smaller gesneden. En ik heb de hoekjes weer afgerond, want ik hou van die stijl. Ook hier doe ik eigenlijk weer hetzelfde toepassen als op de videoplanner. Dus ik doe eerst de ronde stickertjes van lichtroze en daardoor ook de gouden letters overheen plakken om aan te geven welke pagina voor welke maand is. Betreffende echt de titels en dergelijke, dat doe ik nog niet. Want daar ben ik nog een beetje over aan het twijfelen hoe ik dat het beste deze keer kan doen. Want ik zit elke keer zo te struggelen met boeken en series en weet ik het allemaal. Dus ik moet even kijken hoe ik dat ga doen. Misschien dat het namelijk op een andere manier gedaan gaat worden en bijgehouden gaat worden. Doen we nog eventjes alle spreads samen doorkijken. Dus allereerst hier de startpagina dus van 2023 en dat dus het tweede journal is met de key. Dan mijn indexpagina. Dan hebben we mijn kleine future log. Gewoon lekker simpel, wat vooral dus echt praktisch gaat zijn. Mijn videoplanner, waar ik persoonlijk echt fantastisch eruit vind zien zo, met deze roze rondjes en de gouden letters erop. Mijn misschien wel te ambitieuze doel met aantal boeken voor dit jaar. Maar we zullen zien jongens, we zullen zien. Misschien valt het mee, misschien gaat het wel lukken. Wie weet. Laten we optimistisch blijven nog.
Tegen november kunnen we negatiever over gaan denken. En als laatste mijn monthly review pagina's. Ook deze, juist het feit dat deze zo lekker simpel zijn, met alleen die losse titeltjes erboven, dus van de maand. En deze kleine extra decoraties in de hoeken. I love it. Ik ben er heel blij mee. En ik kijk er dan ook echt naar uit om deze journal te gaan gebruiken. Dat was het in ieder geval weer voor deze video. Hopelijk vond je die video leuk. Als je hem leuk vond, vergeet dus dan vooral het een duimpje omhoog te geven. En wil je deze video's vaker zien, ik vooral abonneren op mijn kanaal. Hopelijk tot de volgende keer weer. Doei!